Nog geen 30 jaar geleden dacht de medische wetenschap dat infectieziektes tot het verleden zouden behoren. Maar dat bleek een vergissing. Veel virusinfecties werkten aan een geslaagde terugkeer en nieuwe virussen doken op. Over welke virussen gaat het? Zijn we voldoende voorbereid? En kunnen we een volgende wereldwijde epidemie verwachten? En zo ja, wanneer dan? I think we have to continually worry about microbes. We've only eradicated one, and that needed a tremendous effort, and of course that's smallpox. All the others have not been eradicated. We zien allerlei infecties nu de kop opsteken die we vroeger niet eens kenden. Ja, of die er wel waren, maar die nauwelijks de aandacht trokken. Dus kennelijk is er iets gebeurd. Was het mogelijk voor bepaalde infecties om zich heel snel over de hele wereld te kunnen gaan verspreiden met echt desastreuze gevolgen. Well, 200 years ago, it was a different world. It was a bacteriological world, really. There were no antibiotics. People would be dying all the time. You just have to go through the pathology books of our own hospital and see the number of people dying of bacterial infections, simple bacterial infections, staphylococci, streptococci. A simple cut could end your life. Ja, we zien eigenlijk rond de vorige eeuwwisseling kwam er een enorme kentering in die infectieziekten. Ja, we begonnen te begrijpen wat virussen waren, wat bacteriën waren. En dat heeft ertoe geleid dat allerlei maatregelen genomen konden worden, zoals hygiënische maatregelen, riolering, noem maar op. Een heel complex set van maatregelen die ertoe geleid heeft dat we echt een kentering in al die infectieziekten begonnen te zien. Daar is bijgekomen dat in de 40 en 50er jaren de antibiotica kwamen, dus middelen die heel specifiek tegen bacteriën werkten. En natuurlijk wellicht het allerbelangrijkste, dat we met vaccinatie in staat waren om infectieziekten echt helemaal te bedwingen. Denk bijvoorbeeld aan pokken. Dat is echt ik denk de grootste successtory van de medische wetenschap geweest. Een virus dat zeg maar door de eeuwen heen miljoenen mensen om zeep heeft gebracht. Die mensen zijn op een verschrikkelijke manier doodgegaan. Onder de auspiciën van de Wereldgezondheidsorganisatie heeft men een wereldwijde campagne opgezet die in 10, 20 jaar ertoe geleid heeft dat dat pokkenvirus helemaal uitgeroeid werd. En dat heeft er inderdaad toe geleid dat in de 80er jaren het pokkenvirus dus helemaal van de aarde weggevaagd is. En in de tussentijd is men ook begonnen met vaccineren op hele grote schaal tegen polio. We zien dus dat polio eigenlijk niet meer voorkomt. Mazelen is voor een groot deel onder controle. Kortom, infectieziekten die door de jaren heen echt de mensheid geteisterd hebben, die zijn helemaal of bijna helemaal onder controle gebracht. Dat is eigenlijk heel paradoxaal dat op het moment dat je allerlei virusinfecties onder controle brengt, dat je ineens geconfronteerd wordt met een aantal helemaal nieuwe infecties die ineens weer tevoorschijn komen. Ebola en Lassa-virussen zijn virussen uit de groep die hemorragische koortsen kunnen veroorzaken. En hemorragische koortsen, dat zijn hele ernstige ziekten waarmee mensen gaan bloeden uit hun neus, hun ogen, eigenlijk uit al hun lichaamsopeningen en daarin zeg maar 70-80% van de gevallen ook aan komen te overlijden.
ondertussen, heel stiekem eigenlijk, is het AIDS-virus, heeft zich in een hele korte tijd over de hele wereld kunnen verspreiden met gigantische aantallen doden. Ja, we weten dat zo'n 20 miljoen mensen nu zijn overleden aan het AIDS-virus, zo'n 40 miljoen mensen geïnfecteerd zijn. En dan met een virus dat we niet kenden 20 jaar geleden. Dat heeft te maken met onze veranderende maatschappij. De seksuele revolutie, intraveneus drugsgebruik, maar daarnaast ook het feit dat we de hele wereld over reizen. Enorme aantallen mensen gaan elk jaar over de hele wereld. Ja, we zien daarnaast oorlogen, urbanisatie, dus het ontstaan van enorme bevolkingskernen. Dus steden waar meer dan 20 miljoen mensen wonen. Dat geeft natuurlijk een ideale omstandigheid voor allerlei infecties om toch heel snel rond te kunnen gaan. Kortom, een hele complexe mix van allerlei factoren in een veranderende samenleving die het mogelijk maakt dat al dit soort infecties, die er vroeger voor een deel wel waren, maar die bij de mens of niet voorkwamen of nauwelijks voorkwamen, nu heel snel zich over de hele wereld kunnen gaan verspreiden. Ja, het dengue-virus, het knokkelkoortsvirus, is een virus dat overgebracht wordt door stekende insecten, door muggen met name. En dat virus komt eigenlijk alleen maar in tropische en subtropische gebieden voor. De bestrijding wordt eigenlijk niet meer goed gedaan. Ja, en we zien dus dat op allerlei plaatsen waar water, stilstaand water voorkomt, zeg maar in autobanden, in kruiken, ja, dat daar ineens een massale vermeerdering van die muggen plaatsvindt. En die muggen kunnen geïnfecteerd raken met dat virus. En daardoor zie je dus ineens een enorme toename van het denguevirus. En dan met name in geurbaniseerde gebieden, dus plaatsen waar heel veel mensen in hele grote stedelijke agglomeraties bij elkaar leven, waardoor dat virus heel makkelijk van de ene mens op de andere over kan gaan. In de 60er jaren werden er per jaar niet meer dan 10.000, 20.000 gevallen van ernstige knokkelkoortsinfecties gemeld. En we zien dus nu in de afgelopen jaren dat het er al bijna meer dan 1 miljoen per jaar zijn geworden. Op dit moment wordt er heel hard gewerkt aan een vaccin tegen het denguevirus, maar dat bestaat op het ogenblik nog niet. Dat is nog in het experimentele stadium. En tegen dit soort virusinfecties is eigenlijk nauwelijks of geen kruid gewassen. We zien dus nu ook in een land als Nederland dat toeristen die naar dat soort gebieden gaan, die naar die tropische gebieden gaan, terugkomen met infecties, ja, met bijvoorbeeld knokkelkoortsinfecties, die we vroeger eigenlijk nauwelijks zagen.
Nou, ik verzamel hier wat poep van die vleermuizen die hier in die bomen zitten. En ik probeer zoveel mogelijk verse monsters te krijgen. Om zoveel mogelijk vers materiaal te krijgen. Omdat we uiteindelijk willen kijken of we daar iets in kunnen vinden. Met name of we daar de aanwezigheid van virussen kunnen aantonen. We hebben een soort culturele angst voor vleermuizen. Net zoals we dat voor slangen hebben, hebben we dat eigenlijk ook voor vleermuizen. En allerlei verhalen over vleermuizen in allerlei verschillende culturen. En ik denk dat dat mede komt door het feit dat bij vleermuizen zoveel verschillende virusinfecties voorkomen. Dat mensen dus van oudsher al toch een zekere angst daarvoor gehad hebben die eigenlijk heel nuttig is. Want blijf weg van vleermuizen, want vleermuizen hebben allerlei vervelende dingen bij zich. In de laatste, zeg maar, paar jaar hebben we vanuit vleermuizen een aantal virusinfecties over zien gaan naar andere dieren, bijvoorbeeld naar paarden, maar ook naar varkens. En die zijn vervolgens naar de mens toe gegaan en hebben daar toch behoorlijk wat sterfte gegeven. Zo is een paar jaar geleden in Maleisië het Nipah-virus ontdekt. Een virus wat we helemaal nog niet kenden. En men begon op een gegeven moment in dat gebied, in Maleisië, begon men op grote schaal, zeg maar op bio-industriële schaal, varkens te fokken daar, lokaal, op een gebied wat vroeger eigenlijk gewoon bos was. En aan de rand daarvan hingen dit soort vleermuizen, zoals we die hier ook zien. En interessant is dat vanuit die vleermuizen een virusinfectie overgegaan is naar die varkens. Er zijn duizenden varkens doodgegaan in een hele korte tijd. Maar van tijd tot tijd gingen er ook wat boeren dood. En uiteindelijk hebben we gezien dat daar op die plaats meer dan 100 boeren en mensen aan de slachtlijn, dus varkensboeren, mensen aan de slachtlijn, zijn overleden aan een encefalitis, een hersenontsteking, die uiteindelijk via die varkens terug te voeren was op dit soort vleermuizen. Er zijn allerlei discussies over waarom verplaatsen vleermuizen zich over hele grote afstanden. Zo zie je dus dat zaken als bosranden, maar ook zeg maar ontbossing, landbouw, ja, dus hele andere manieren waarmee wij met onze omgeving omgaan, dat noodzaakt die vleermuizen om te gaan migreren. We zien de laatste tijd dat er nogal wat klimaatveranderingen zijn. En we zien dus ook dat daardoor allerlei migratieroutes van dieren, met name ook van zeezoogdieren, walvissen, dolfijnen en mogelijk ook van zeehonden, dat die veranderen. En daardoor komen dieren op andere plaatsen en dan komen dieren met elkaar in contact die vroeger eigenlijk nooit met elkaar in contact kwamen. En daardoor wordt het mogelijk dat virussen met name van de ene diersoort naar de andere overgaan. En datzelfde geldt voor een deel eigenlijk ook voor vogels. We zien hier enorme aantallen vogels. En dat zijn, voor het grootste deel zijn dat trekvogels. En die dragen dus ook allerlei virussen bij zich. Die ze op verschillende plaatsen, wanneer ze gaan trekken, weer uitscheiden. En op die manier komen die virussen dus ook weer bij andere diersoorten terecht. Nou, zo'n paar jaar geleden zag je er hier altijd nog wel een paar, maar je ziet er nou eigenlijk helemaal geen één meer. Vroeger, als je heel lang teruggaat, zaten hier duizenden monniksrobben. Maar, zeg maar dat is geleidelijk aan is dat toch vrij sterk teruggelopen. En zeg maar zo'n jaar of 4 geleden waren er hier nog iets van 350 monniksrobben.
En toen plotseling zijn er in een periode van 2-3 maanden is het overgrote deel daarvan doodgegaan. En daarna waren er nog maar iets van 70, 80 over. Nou, er is een uitbraak geweest van een ziekte waar waarschijnlijk een virus een hele belangrijke rol bij gespeeld heeft. En we vermoeden dat het een virus is dat overgekomen is van dolfijnen. Kort voordat die zeehonden doodgingen hier, gingen er plotseling een groot aantal dolfijnen aan infectie met zo'nzelfde virus dood. En we denken eigenlijk, we hebben allebei die virussen bekeken en we denken dat virus de oorzaak geweest is van die sterfte onder die zeehonden. Ik denk dat heel moeilijk te voorspellen is, ook als je terugkijkt wat er in de afgelopen tientallen jaren gebeurd is, dat heel moeilijk te voorspellen is welke infectie zich nu in de komende tijd het meest prominent zal manifesteren. Maar als ik nou mag zeggen waar ik me echt in ieder geval zorgen over maak, dan is het over influenza. Een wereldwijde uitbraak van influenza. The most worrisome emerging infection, from my point of view, is undoubtedly influenza. There's no more virus or no more infectious agent which has the potential to spread like wildfire than influenza. In the last century, the 20th century, there were 3 huge global outbreaks of influenza. One in 1918, one in 1957, and one in 1968. Now, the one in 1918 dwarfs the subsequent ones. The outbreak of influenza in 1918 to 1919 is the biggest outbreak of any infectious disease that's ever been recorded in human history. I don't think there's any doubt about that whatsoever. I mean, 40 million people died in a period of what? 14 months? 15 months? That's very difficult to understand, to grasp, but that's the actuality of the situation. That outbreak in 1918 was totally and utterly global. I can think of no country, however small, however niche, that escaped the ravages of that infection. I mean, we think that maybe half the world, or maybe even more than that, was infected. From the point of view of humankind, the main character that influenza has got, which is worrisome and potentially deadly to us, it's its ability to spread by aerosol. I mean, other viruses like polio, they spread in the water, so you can decontaminate. You can stop having sex, for example, to stop the spread of HIV. But you can't stop breathing. So unless you're going to become a hermit, live by yourself in some remote spot, these respiratory viruses are always a threat, will always be a threat. And as they become more of us, and as we come to live more and more in cities, and come more to more in contact with each other and each other's breath and coughs, then these viruses and bacteria that spread by the aerosol route have a fantastic opportunity, and they take it. I would be very surprised if we do not experience a pandemic in the next 10 years. Ik denk dat de vraag niet is of die zal komen, maar meer wanneer zal die komen en hoe ernstig zal die zijn. Dus dat die komt, ik denk dat dat wel bijna zeker is. Waar die vandaan zal komen, dat is niet goed te voorspellen. Maar als we terugkijken in de geschiedenis, zien we dat eigenlijk al die grote uitbraken van griep in China zijn begonnen. Wel, juist in China hebben we natuurlijk aan de ene kant een gigantisch groot aantal mensen. En daarnaast zijn daar de contacten tussen mensen en dieren ook heel erg intensief. Als je kijkt naar de markten in China, in Hongkong bijvoorbeeld, waar grote aantallen vogels levend op die markt gebracht worden. Allerlei verschillende soorten vogels, fazanten, poelenpetaten, kippen, noem maar op. Allemaal bij elkaar. Ze hebben ook allemaal weer andere influenzavirussen bij zich. En je ziet dus dat de Chinezen
hun vogels levend op die markten gaan kopen. En daardoor is het dus mogelijk dat er toch heel intensief contacten met stof, met veertjes en met name met ontlasting van die dieren plaatsvindt. En juist daarin zijn die virussen die van vogels naar mensen kunnen overgaan, zijn met name in die ontlasting aanwezig. Dus daar heb je de mogelijkheid dat allerlei verschillende influenzavirussen inderdaad vrij makkelijk van vogels op de mens over kunnen gaan. We are not prepared for the next pandemic. We don't know how much vaccine we need, and we don't know how much can be produced. We don't know how many antivirals we can make available in a relatively short period of time, and we don't have the plans and strategies on how to deal with this global health emergency. Cartels, adherence to competition policy. We've been fortunate in the last incidents in Hong Kong. The World Health Organization have networks to detect these events. But then what do you do after detection? If we detect an H5N1 that's spreading through the European community right now, what do? There is no vaccine. There is no antiviral. There is an antivirals, the neuraminidase inhibitors are only approved in a few countries in Europe. So what will you do? You are not prepared. I'm sorry. If we assume that between 30, perhaps 40% of the whole population will fall ill, it will mean that the public health service and the medical service will have to deal with, in a very short period of time, with almost 200 million people who need medical treatment. It will also mean that about 11 million people will have pneumonia, that millions of people have to be hospitalized in a very short period of time, and we have to face the fact that up to 4 million people will die. It doesn't bear thinking about. It would be total disaster at this time. Vaccins tegen influenza zijn er, die worden elk jaar gemaakt tegen de griep van dat jaar. Maar dat is maar voor een klein deel van de bevolking. Eigenlijk alleen maar, of bijna alleen maar, voor de risicogroepen. Als je ineens de hele bevolking zult moeten gaan vaccineren, gaan inenten met een vaccin wat je nog niet hebt gemaakt, want het is een stam die je nog niet kent, dan moet je plotseling een heleboel vaccin maken. Voor de Nederlandse situatie zeg maar 20 miljoen doses vaccin tegen een virus wat eigenlijk net opkomt. En tenslotte, misschien nog wel belangrijker, de mogelijkheid om op grote schaal antivirale middelen, dus middelen die specifiek werken tegen het influenzavirus, die voorhanden te hebben. En ook nog middelen tegen bacteriële infecties. Antibiotica, die zouden we eigenlijk op grote schaal moeten opslaan, zodanig dat als zo'n infectie komt, dat we die direct kunnen gebruiken. Now, influenza poses a very special threat because, of course, it's there all the time, not only in ourselves, but in animals and birds as well, in vast array. So I think that provides a very, very special threat to the whole community, now and in the future.